Op 7 januari speelt het lettere slachtoffer Henk Koolthof aan bij het huis van de vertochte onder Curaçao-stritten. De man eerst het jild, waarvoor, dat wordt net duidelijk. Er volgt een vjochtpartij. De vertochte helpt een mes uit zijn boezem. Verdachte heeft Koolthof daarbij met een mes met gestrekte arm recht vooruit in de borststreek gestoken, waarbij de ondersleutelbeenslagader geheel is doorgesneden. Het lemmet van het mes was 11,6 centimeter lang en is dus nagenoeg volledig in het lichaam van Koolthof gestoken. De vertochte hier het mes nog bij hem van de vorige dij, doet hij een putje dier als vrijwilligers bij de bewaterstuinvereniging. Hij zei Joert in de rugbank dat hij net uit wie op de deur van Koolthof. Ik werd aangevallen door hem en hij was niet van deze wereld. Hij was echt helemaal heel agressief en zo erg onder drugs. Ik denk dat hij zelf ook niet wist wat hij deed. Maar in ieder geval, ik wilde alleen mezelf beschermen en zien weg te komen met mijn dochter. Nevens de vertochte kon hij hem alleen nog verdedigen terug in de oorval te gaan. Justitie wilde net aan en vindt dat er genoeg alternatieven wienen. Verdachte kon in diverse richtingen weglopen van het slachtoffer en zich zodoende aan hem onttrekken. Maar in plaats daarvan heeft hij het onbewapende slachtoffer met een mes in het bovenlichaam gestoken, met fatale afloop. De officier eerste daarom 8 jaar cel voor deerslag. Buitenproportioneel, vindt de advocaat van de Lijouter. Hij vreeg Joert vrijspraak omdat nevens hem duidelijk sprake is van noodweer. Er werd naar voren gestoken in richting schouder. Nou, dat is nou niet meteen een plek waarop mensen steken die de opzet hebben om iemand te doden. De rechtbank docht toe 2 weken uitspraak.